dit moment staat met de toeslagenaffaire de politiek zelf en de politieke cultuur onder het vergrootglas. In mijn analyse is die affaire een voortvloeisel van tientallen jaren aan gestapeld wantrouwen. Een toeslagensysteem dat niet werkt en een mensbeeld dat de overheid vijandig heeft gemaakt tegen de eigen inwoners. Er is de afgelopen tijd ook veel gesproken over mijn rol in die affaire. Ja, ik was minister van Sociale Zaken in die vorige grote crisis die ons land bezighield. Nee, ik wist niet dat de Belastingdienst een onrechtmatige jacht had geopend op duizenden gezinnen. Ik vind dat we de democratie meer dienen met zelfreflectie dan met brute verontwaardiging. Ik vind dat we de democratie meer dienen door fouten toe te geven en dat je daarmee fouten voorkomt, dan door tactisch zwijgen. Als minister heb ik verschillende wetten gewijzigd en aangepast omdat ze te ver gingen in de fraudebestrijding, omdat mensen ten onrechte fraudeur werden genoemd. Ik heb boetes gematigd. Ik heb gewerkt aan een beter systeem voor de kinderopvangtoeslag, maar dat is er niet gekomen. Ik accepteer het als mensen kritiek hebben op wat ik heb gedaan als minister, of als ze teleurgesteld zijn in wat ik wel en niet heb bereikt. Maar diegenen die openlijk mijn integriteit in twijfel trekken of mij van kwade intenties beschuldigen, die weten niet wie ik ben en waarom ik dit werk doe. En ik hoop vurig dat op 17 maart een sterkere Partij van de Arbeid wordt gekozen, omdat ik denk dat dat essentieel is voor een eerlijker toekomst. Omdat ik vind dat we het moeten gaan hebben over het Nederland na corona. Maar ik stel vast dat de discussie over mijn rol op dit moment het niet mogelijk maakt om daarvoor te zorgen. Daarom heb ik mijn positie als lijsttrekker ter beschikking gesteld. Ik zal mijn mandaat als gekozen volksvertegenwoordiger uitdienen, maar stel me niet opnieuw verkiesbaar. Ik heb steun gekregen van ongelooflijk veel mensen binnen en buiten de partij. Dat heb ik zeer gewaardeerd. Ik zie er naar uit om op een andere manier, op een andere plek en op een ander moment de samenleving te dienen.